Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson Föhn. Wij zijn Kelatos Informática, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan calle Joaquín María López 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Als je Dyson Föhn warm aanvoelt, maar geen lucht blaast, kan dit frustrerend zijn. Dit probleem kan ontstaan door een verstopping in de luchtwegen of een defecte motor. Als je dit probleem niet tijdig aanpakt, kan het je Föhn verder beschadigen, wat kan leiden tot duurdere reparaties. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier, een tang en een schoonmaakborstel nodig. Zorg ervoor dat je ook wat geduld hebt. Het kan soms wat tijd kosten. Begin met het veilig openen van de Föhn. Verwijder eerst de schroeven aan de onderkant van het apparaat. Wees voorzichtig en onthoud waar elke schroef vandaan komt, want ze zijn niet allemaal hetzelfde. Zodra je de schroef hebt verwijderd, kun je het deksel voorzichtig optillen. Kijk nu goed naar de binnenkant. Vaak is het probleem te vinden bij de ventilator. Controleer of er geen pluisjes of stof in de luchtinlaat zitten. Gebruik de schoonmaakborstel om deze voorzichtig te verwijderen. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Als de ventilator defect lijkt, moet je deze mogelijk vervangen. Ontkoppel de kabels die naar de ventilator leiden en verwijder de schroeven die de ventilator op zijn plaats houden. Vervang de oude ventilator door een nieuwe en zorg ervoor dat je alles weer goed vastzet. Sluit de kabels weer aan zoals ze oorspronkelijk waren. Controleer of alles goed vastzit en dat er geen losse onderdelen zijn. Als je alles weer hebt samengevoegd, is het tijd om de Föhn te sluiten. Zet het deksel weer op zijn plaats en draai de schroeven weer vast. Test nu of de Föhn weer goed functioneert. Zorg ervoor dat je regelmatig je Dyson Föhn schoonmaakt om verstoppingen te voorkomen en de luchtstroom optimaal te houden. Laat je Föhn niet te lang aanstaan zonder gebruik, want dit kan oververhitting veroorzaken, wat kan leiden tot schade. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.